Op een wenark in Oordeboorn fietst Jorrit Bergsma zijn spieren los. Nog even en dan stapt hij in de auto richting Elburg. Het plak dat morgen het Nederlands kampioenschap houden wordt. Doet waasje, het jocht definitief op Greengier voor het troggen van het NK wie Bergsma op tuin. Want nevens de regerend Nederlands kampioen is er neer mooier als rieden op natuurreis. Dat is eigenlijk weer het verdoggen in de natuur, maar de barre omstandigheden en de kjeld, dat is het is toch het mooiste. Die 400 meter baantjes hij op een gegeven moment wel wat beschouwen en ja, hier doe je het eigenlijk voor. Een man die er morgen op een Veluwemar net bij is Dirk Fabriek. De jobbegeester is al naar eerste riek oorreizigen om hem optimaal te rijden op de alternatieve oversterrentocht van Nijwieken. En Fabriek baalt als een stekker. Als ik nou weer rondga, dan is het net optimaal in Nederland. En dan vleen ik daarna weer naar Oostenrijk en dan is het net optimaal in Oostenrijk. En nu heb ik gewoon de keuze maken om wel optimaal hier te presteren. Ja, en dan maak je soms wat verletten, maar dat is ik topsport. De BAM-formatie is vierwaai de sterkste ploeg van het peloton. Zij winnen de meeste en de wichtigste wedstrijden. Het is dan ook net vreemd dat de groene formatie van morgen wegsjoen wordt als de te kloppen ploeg. Iedereen die bij ons riet, die kennen de wedstrijd die ik al maatje. Dus dat maakt het dus een heel sterk blok. Dus, maar ja, iedereen gaat ook naar je Sjen waarschijnlijk. Dus dat maakt het net makkelijker op. Dus het zal dreig nou worden. Het NK van Molje zet morgen om 11:12 uit. De vrouwen starten al om 11 uur.